eentje was overlevend, die zat in het ruim van zijn schip. En weten jullie zijn naam ook? Nee. We gaan een kweldertocht doen, omdat het nog een beetje vroeg is om het Wad op te gaan. En het is een beppen- en takentocht. En we gaan hier achter, bij de dijk, achter het monument, gaan wij eigenlijk een beetje langs het Wad lopen. Het is sowieso niet mogelijk om nu het Wad op te gaan, omdat het is hoog water. De kweldertocht wordt organiseren door het museum het Fiskershuiske. Voor de band is de tocht net alleen leuk, maar ook heel leerzaam. Nou, ik wil ze eigenlijk een beetje geïnteresseerd laten worden in het Wad en het dynamische gebied van het Wad. Dus we laten nu zo meteen zien hoe hoog het water is. Maar straks is dat water weg en dan kan je er gewoon op lopen. Dus eigenlijk een beetje interesse in de natuur. Ze kunnen allemaal dingen zelf zoeken en vinden. En ook van, hoe komt dat nou, dat hoge water, waar heeft dat mee te maken? En eigenlijk ook een beetje laten zien in welk gebied we verblijven. Dus niet dat we inderdaad bij Texel zitten, maar de eilanden aanwijzen. En welke eilanden zijn er nou en welk eiland is dit, wat je nu ziet. Nee, moet je eens in je handje nemen, is niet eng. Kijk maar. Zie je dat? Maar hier zit nog een mosseltje in. Veel kinderen die zijn geïnteresseerd en die weten al veel meer. En andere kinderen die hebben daar minder van meegekregen. Maar ik heb bijna nog nooit meegemaakt dat een kind daar niet in geïnteresseerd is. En de ene kind weet nog geen eens dat het zout water is. En een ander kind weet al dat er springtij bestaat. Maar dat maakt helemaal niet uit, want iedereen heeft zijn eigen vragen en zijn eigen interesses. En de een zoekt meer oesters en de ander zoekt eigenlijk meer plantjes of dat soort dingen. En weet je wat zo gek is aan die pokken? Nee. Dat is echt een beetje een raar verhaal. Maar al die pokken, die hebben allemaal een piemeltje. Kinderen die zijn bijna ook niet bij dat gebied weg te krijgen. En eigenlijk hoef je nog geen eens zo heel veel te doen. Het Wad biedt hun genoeg aan wat ze vinden en waar ze in geïnteresseerd zijn. En ik denk dat het een hele goede manier is om kinderen met de natuur op die manier kennis te laten maken. Omdat ze allemaal dingen vinden en daar hebben ze automatisch vragen over. En zo wakker je eigenlijk de liefde voor de natuur en voor het Wad aan.